het programma verhuisde met TV8 mee naar L1 en kreeg toen een nieuwe naam die ik zelf nog bedacht heb. Bourgeois, dat is een beetje Burgondisch en Limburg, dus zo ingewikkeld is het eigenlijk niet. En zo zijn we begonnen. De wereldvermaarde kunstbeurs Stefaf komt er weer aan. En wij bezoeken een aantal deelnemers in Zwitserland. En wel in Basel, in Genève en hier in Zurich. Hoe bereiden zij zich voor op Maastricht 2011? So this is your office. Yes, this is the nicest office in town. Good morning. Yeah, good morning. With a lot of light, that's always good, they say, but not too hot in the summer? No, it's absolutely wonderful and air conditioned, but one of the things that we always do is show pictures in daylight. And it's quite difficult in Maastricht with electric lights. Yeah. So when people are very serious about pictures they see on the stand, I always take them to a place where they can see it in daylight. Nou, hoewel het nooit de bedoeling is en ook niet is geweest om er iets elitairs van te maken, maar mensen vinden het toch wel fijn om ook op plekken te komen, dan visueel via de beeldbuis, waar ze zelf dan misschien niet komen. Dus een kijkje achter de schermen. En dat vinden mensen, denk ik, best wel leuk om meegenomen te worden. Uiteraard waren een aantal plaatselijke VIP's uitgenodigd om de heropening een feestelijk tintje te geven. Meneer Frissen, dat is eigenlijk een aanwinst voor u als burgemeester ook, of niet? Ja, dat is fantastisch. Er is een jaar of 10 lang aan gewerkt. Ja. Maar nu is er toch sprake van een echte doorbraak, ook in Europees opzicht, wat de thermaalbaden betreft. Ja, maar hoe kom je op het idee, want je hebt het over mijn wijn, maar in hoeverre is het jouw wijn, want je maakt het niet zelf? Nee, oké, maar het is wel helemaal naar mijn idee gemaakt. Oké. Dus het is echt helemaal zoals ik hem wilde, is hij eigenlijk bereid om op een keukenterm te blijven. Ja. Dus die wijnboer in Frankrijk die maakte voorheen deze wijn niet dan? Nee, dit is eigenlijk een nieuw initiatief. Ja. En je gaat denken, ja, hoe wil je hem? Hè? Wat vind je belangrijk? Nou, uiteindelijk is met een bepaald idee is deze wijn eruit gekomen. En ja, het is gewoon super. De gemiddelde Limburger, die snapt wel heel goed dat wij dat met een knipoog doen. Dus in die zin heb ik niet het gevoel dat ik dan zelf als elitair of zo word beschouwd. André Rieu is weer in een nieuwe fase in zijn carrière aangekomen. Het moet nog groter, op nog grotere locaties. Hij heeft nu een compleet kasteel nagebouwd van Schönbrunn, van keizerin Sissi. En dat staat nu hier in het Rogers Center. Maar dat is alleen al bedrijfsmatig toch ook een enorm, dat kostschade om al dat goed te organiseren en rendabel te maken. Ja, ik heb natuurlijk ook heel veel gesprekken gehad met adviseurs die eerst allemaal zeiden, nu is er gaan gek geworden. Nu moet voor toch even een glas koffie geven. Moeten praten als brugman. Die zeggen, nee jongens, geloof mij nou, ik weet dat dat gaat lukken. Ja. En nu zien ze het en nu zeggen ze, ja, misschien heeft dat toch wel geleakt. Misschien is dat toch niet zo gek. Misschien is dat toch niet zo gek als het zo goed ziet. Ik denk dat dat voor een programmamaker wel prettig is, dat je dicht bij iets komt. Maar ik heb nooit de houding van, dat ik dan, weet je wel, als een soort fan iemand ga verafgoden. Dat zit niet in me. In dit bed op Château Sint-Gerlach heb ik zelf een paar jaar geleden eens mogen slapen. Maar toevallig heeft hier ook onlangs de machtigste man ter wereld geslapen. Mensen zeggen vaak van, god, ja, je hebt wel een leven zeg, de hele dag, dus dit en dat. Ja, dat is natuurlijk alleen de voorkant wat je ziet en de hele achterkant om het allemaal voor te bereiden en noem het maar op. Ja, dat zien de mensen niet en dat is ook heel logisch dat ze dus dat je dat imago dan hebt, ja, daar moet ik niet over klagen, want daar ben ik dan zelf schuld.